denk dat de laatste is gaan zitten. Ja. Oké. Okay. Ja? Ja. Goed. Jongens? Ja. Oké. Okay. Goedenavond allemaal. Wat fijn dat u er bent. Ja, weet u zeker dat u er bent? Ja, en niet nog dat u nog bij de oppas bent of bij het lekkere eten van net. Hè? Of bij het zoeken naar een parkeerplekje. Dat schijnt hier heel erg ingewikkeld te zijn. Ja, of tenzij je met de fiets bent. Ja, tenzij je met de fiets bent natuurlijk. Maar u bent er, ja? Goed. Nou, dan laten we dan beginnen. Wat? Ja, we gaan beginnen. Ja, maar ze zijn hier al. Dus. Ja, maar we zijn nog niet begonnen. Ja, maar ze zijn er al, dus we zijn al begonnen. Ja, wanneer ben je begonnen? Hè? Wanneer is dit allemaal begonnen? Zullen we opnieuw beginnen? Dat kan dan helemaal niet. Ja, wel, dat kan wel. Ja. Nou, hier, nu wel, hier wel, hier wel. Oké, okay, goed, ja. Van anders staan we hier morgen nog. Ja. Hoe lang duurt een begin eigenlijk? Ongeveer? Een minuut? Ik dacht meer dan zoiets. Zo kort? Ja. Nou, ja. Die ene seconde die alles bepaalt. Die ene seconde, maar daarna is ook weer een seconde. En daarvoor was ook een seconde. Dus ja, wanneer ben je dan eigenlijk begonnen? Hè? Nou, doen we 10 over 10? 10. 10 seconden? 10 seconden? Ja, oké. Okay. We gaan er 10 doen. We doen 10 seconden. Ja. Ja. Dan gaan we dus over 10 seconden beginnen. Ja, tel jij dan 21, 22, zo, dat tempo? Nee. We laten hen tellen. Ja. Op hun eigen manier. Ja. En dan kunnen wij beginnen. Oké, okay, goed. Dus dan beginnen we over 10 seconden. En u telt van 10 naar 0. Ja. Hè? En die 10 seconden, die beginnen nu. 10. Ja. 9, ze doen het. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tijd te vangen, ben je altijd op tijd. De tijd maakt je mee. Wandelt soms rustig met je op. Maar is vaak alweer voorbij voordat je hem ervaart. Dan rent hij als een waanzinnige voor je uit. Ben ik wel op tijd, denk je? Ik heb alle tijd, denk je. Voor je het weet is de tijd je voorbij. Ben je over tijd? Uit de tijd. Te laat. Ben je te oud om nog op tijd te zijn? Een zonsondergang is altijd op tijd. Dat ene moment. Nog heel even en dan? Voorbij. De dag is op. Een einde. Een apotheose. Een grand finale. Een zwanenzang. Een slotakkoord. En dan? Donker. Stilte. De stilte valt als een klamme deken over je heen. De verwachting gesmoord. Het hopen voorbij. Dat was het. En dan, nu, steeds meer geschiedenis. En nu, steeds minder toekomst. Wie zei dat ook alweer? Het leven wordt vooruit geleefd, maar achteruit begrepen. Vast een dichter. Wat doe je met me tijd? Wat doe je met me tijd? Dat vrijwel nimmer ik het uur dat pluk. Dat vrijwel nimmer ik maar het steeds pluk, schimmen maar jaag, steeds schimmen de toekomst, jaag, in, toekomst of uit, in of uit. In een vertwijfeld pogen te zeggen, ik bestond, bestaan. Ik zal bestaan. Wat doet de tijd met ons? Thank you.
Ja. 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 S'nachts. In bed. Klaar, wakker. De ogen open. Staren naar het plafond. Denken aan al die 100 jaar. Ja. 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 Ja, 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 ja. Ja, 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 ik wil het nu weten. Ik wil het nu voor eens en altijd weten. Wat zijn wij van elkaar? Jorrit. Michiel, op de komende 30 jaar. Ik had niet terug moeten komen. Michiel, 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 wacht even. Ik heb even zitten rekenen, hè. Hier, proost. Ja, Hier, drink wat. Oh, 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 oh. Dus mij moet er hier iemand leren drinken, hè. Zelf doen wij dat. Proost. Ik ga. Slaap lekker. Ah, oh, Michiel, Michiel. Ik heb zitten rekenen. Ik dacht, jij bent 60, hè? Oh, wacht. 59, hè? In november word ik pas 60. Ja, oké. Okay, maar jij bent 60, ik ben 30. Bij elkaar 90 gedeeld door 2, 45. Ja. Als jij er dan 15 inlevert, hè? Ja. En ik krijg er 15 bij. Ja. Then we meet in the middle. Ja, ja, ja. Dat klopt toch, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Jorrit, Jorrit, Jorrit. Oh, dat vond ik volgens mij echt het mooiste moment, hè. Dat ik dan zo op mijn feestje zo die kamer binnenkwam. En dat iedereen dan... Jorrit, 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 Jorrit. Jorrit, Jor. Jorrit, ik ga. Nee, je blijft. En je drinkt nog meer van die... Zo. Heb jij daar helemaal in je eentje leeg gedronken? Ja, ouwe snoeperd. Daddy has been drinking too much. Ik had niet terug moeten komen, dit werkt totaal niet. Oh, Michiel. Michiel! Kom nou hier. Michiel, sorry. Ik meen het echt. Ik wil jou. Stond ook zo'n feestje. In het hoekje van de kamer. Stond je zo in het hoekje van de kamer zo. Als een kamerplant. Fuck you! Fuck, jongen. Wat is er mis met jou, man? Ik vind jou dus zo... Zo... Nou! Zo ons... Nou! Nou, ik vind jou dus zo ontzettend leuk en dan doe je dit. Wat zei je? Jezus, man. Wat zei je? Kappen nou! Kappen! Dat je dan... Dat je dan terugkomt, ja. Ja, en dat ik dan... Oh, nee, nee. Ik denk alleen maar, hè, Michiel, als ik je stem hoor, hè, als ik je zie praten, dan wil ik je kussen. Echt.
En dan kom je terug en dan hoor ik je en dan denk ik, ah, ja. Je bent er weer. Ik wil je kussen, echt. En dan doe je dit, zo. Maar wat zei je nou? Ja, nee, ik ga niet nog een keer zeggen. Ik jou ook. Heel. Godverdomme nou. Godverdomme. Auto? Je hebt toch wel een auto? Heb je nog steeds geen auto? Ik kan toch wel een auto kopen? We hebben niet voor niks je rijbewijs laten halen. Hè? Zat die auto in de buitenstaat? Die witte? Een mooie kleur? Is er een nieuwe auto? Is die gehuurd? Je rijdt toch niet in een gehuurde auto, hè? Zit je altijd met de narigheid van een ander man? Ha, pa, gefeliciteerd. Hij ziet er nieuw uit. Is hij gehuurd? Tweedehands? Hè? Je rijdt toch niet in een gehuurde of een tweedehands auto? En geen autocode, hè? Heb je nog steeds geen auto? Ziet er beter uit? Ik zit hier maar. Het leven ettert maar door. Voel je je ook beter? Te veel vragen is luiigheid. Te weinig vragen is onkunde. Pa, ben jij al buiten geweest? Denk erom, hè. Luisteren niet op het ijs. Het is nog lang geen winter. Lijkt misschien ijs, maar het is nog lang niet. Maar het pa. Is nog lang niet. Pa! Hé. Hey. Daar zou je het hebben. Ben jij het? Hè? Huh? Huh? Kom eens dichterbij. Ben jij nou oud geworden? Ja, hè? Ja. Je bent oud geworden, hè? Het kleintje... Is oud geworden.
Hey, wat denk jij? Zou ik nou nog eens een borreltje krijgen? Ah, dat doen we niet meer, hè. Oh, okay. Zeg, heb jij al wat gegeten? Ik eet alleen nog maar kaas op brood. Worst maken kunnen ze tegenwoordig niet meer. Kom, we gaan even een ommetje maken. Even langs Bert de koe. Geen slagzin, maar een feit van de zalm voor kwaliteit. Kom, pa, we gaan even naar Bert. Ja, jij had ook iets verzonnen, dat weet ik nog wel. Goedkoop zijn is noodzaak, kwaliteit is hoofdzaak. Nou, dat kwam mooi niet op de vleeszakken. Dat wilde ik niet. Ik hoef nergens meer naartoe. Ik zit hier prima. Ik ga af en toe even naar de kabouter. Naar de thermometer in zijn baard. Dan kan ik zien of het warm of koud is. Twee kwart. Hè? Ah joh. Allemaal vuilbekken, toch? Verdien je nog wat? Wat wil je nog een beetje verdienen? Ja, je kan me toch wel verstaan of je een auto wil kopen, of je een auto kan kopen, of je nog een beetje kan verdienen. Ja, als je wil weten hoe het met me gaat, dan vraag je gewoon hoe gaat het met je. Wat is er nou weer van gekkigheid, man? Ik kan toch wel gewoon zeggen of je nog een beetje kan verdienen. Hoe gaat het met je? Nou? Ja. Hoe? Hoe gaat het met je? Goed. Ik zou wel eens wat meer willen verdienen. Hou er maar mee op. Je moet niet denken dat je iets bent. Mensen die denken dat ze iets zijn, die zijn lui. Aardslui. Oh, jullie hebben het allemaal veel te goed, man. Ik heb mijn leven lang gewerkt. Daar word je niet slecht van, hoor. Je moet werken. Werken is goed voor je. Werken. Pa, ik vind dit allemaal heel onaangenaam. Onaangenaam, man. Wat is dat nou weer voor woord? Onaangenaam. Zo praat je toch niet? Onaangenaam. Kom je doen? Voor me zorgen. Ja, daar ben je er mooi laat mee. Ik heb jou niet nodig. Ik hoef helemaal niks van jou. Nou, anders een riet. Jij gaat dood. Zo. Ben je helemaal hier naartoe gekomen om mij dat te vertellen? Lekker rustig. Weet jij hoeveel koeien ik geslacht heb in mijn leven? Koeien, hè? Geen varkens. Ja? Wat denk je? Ik heb ze laatst zitten tellen. Met 1500 ben ik er maar mee gestopt. 1. 2. 3. Meeuwen. Kutbeesten. Halsbandparkiet.
hoort hij niet. Grutto. Kanker. Laat maar. Habe ja doch nichts begangen, dass ich Menschen sollte scheuen, dass ich Menschen sollte scheuen. Welch ein törichtes Verlangen treibt mich in die Wüsteneien, treibt mich in die Wüsteneien. Eine Weise seh ich stehen, umverrückt vor meinem Blick. Eine Straße muss ich gehen, eine Straße muss ich gehen, die noch keiner ging zurück. Eine Weise. Sorry. Ja, ik dacht dat de flat leeg zou zijn. Bent u de verhuurder? U? Ja, aangezien u ouder bent dan... Dan jouw ouders? Bedoelt u? Nou, zeg jij ook u tegen jouw ouders? Zijn jouw ouders ook u voor jou? Ja, natuurlijk. Nee. Of zeg jij tegen je ouders, zeg jij hallo vader? Of zeg je, hey Theo, kent u mijn vader? Hoezo? Die heet Theo. Nee. Dat, ik, Theo, ja. Er heten zoveel mensen Theo. Hè? Ja, ik kan er zoveel drie opnoemen. Dat zegt meer over mij dan over Theo. Het was zomaar een naam die me te binnen schoot. Als je ouder wordt, dan raak je allerlei dingen kwijt. En dan schieten je dingen te binnen en die gebruik je dan. En dan blijkt dat dat klopt. Ik zie wat er gebeurt in dat kopje van jou. Nee hoor, nee. Nee? Nee, dat zegt niks. Dat ik toevallig iets zeg dat klopt, dat zegt niks. Ja, dat kan je natuurlijk wel willen. Hè? Tuurlijk, je bent nog weerbaar, je hebt nog een elastieke leven. Maar zeggen doet het niks. Wil je wat drinken? Pardon? Of mag dat ook al niet meer? Mag ik jou ook al niet meer vragen of je iets wil... Jawel, nou, zolang je me maar niet... Verkracht. Kijk, helder. Ja, dat is mijn gevoel voor... Humor? Ja. Dat was een grapje. Humor is het enige wat ik... als dat ook al niet meer kan. Hè? Als je ook al niet meer... Nee, het kan wel, tuurlijk. Ik vond het alleen niet zo... Grappig. Ja. Maar... Ja, kijk, daar ga je al. Hoezo? Wat als er geen maar zou zijn? Nou, er is altijd een maar, toch? Ik vind je het einde, maar ik ben er nog niet aan toe. We zouden je de baan willen geven, maar we hebben gekozen voor iemand met meer ervaring. Het klinkt gewoon alsof je er nog, alsof je niet goed genoeg was. Serieus? Nee. Ik zei net dat ik altijd grapjes maak. Hier, nou. Dus als... Waarom zou jij goed genoeg willen zijn? Nou ja, omdat je dan... Ja, Jezus, ik zou het ook gewoon graag even niet willen weten. Oké. Okay. Oh, dat vind je zeker laf, hè? Nee hoor, ik vind niks. Typisch. Nee, ik vind niks. Echt niet? Ik vind het een prima appartement. Hij is van mij. Van u? Hij is van mij.
Kijk, ik vind het wel heel grappig dat dat opgefukte alles voor elkaar makelaartje ons dan allebei dezelfde sleutels geeft. Nou, die is wel zijn baan kwijt. Nou, zoiets, hè. Hoeft niet meteen zo definitief. Wacht, wat bedoelt u net met... Wil je wat drinken? Wacht, dat mag toch niet? Dat is toch niet van ons? Ja, er mag wel meer, niet meer. Je kan ook weggaan, maar ik trek hoe dan ook deze kast open. Maar hoe weet u dan dat er iets te drinken in zit? Ervaring. Zo. Oh. Dus. Ja? Ja. Zie, er is wel een maar, hè? Oh, jij denkt dat je dat het iets zegt? Ja. Dat ik ernaast zat? Ja, dat u ernaast zat, ja. Goed, maar... Dat vind ik toch zo'n vies woord, hè? Echt zo'n woord dat meteen alles een beetje... Ja, hoe zeg je dat? Verstiert. Verstier? Ja, dat is Duits. Dat is eigenlijk een hele mooie taal, Duits. Jawohl, du Schweinhund! Herzritmacher. Und was ist das? Hartenklop maken. Oh. Of Fingerspitzengefühl. Weltschmerzen. Heeft u een Duitse pacemaker? Huh? Nee, niet dat ik weet eigenlijk. Op de fiets hierheen dacht ik ineens... Wat als ik aangereden word? Of nee, ik dacht... Nu aangereden worden en dan even in het ziekenhuis. Daar had je zin in of daar was je bang voor? Het leek me heerlijk. Even niks. Schrok ik van. Ga gewoon een weekendje weg. Ja, maar waarheen dan? En neem ik dan de auto? Ja, ik kan wel een auto lenen hoor, van mijn ouders of zo. Maar, ja, wat als ik er dan een kras inrijd? Ja, weet ik wel waar ze het de komende 2 maanden over zullen hebben, van die kras. Ja, want die kras, dat is dan niet gewone kras. Die kras, die staat dan ergens voor. Waarvoor? Heeft u kinderen? J'attendrai le jour et la nuit. J'attendrai toujours. Qu'ils ont fui, vient chercher l'oubli dans son nid. Le temps passé court en battant tristement dans mon cœur si lourd. Et pourtant, j'attendrai ton tour. J'attendrai toujours ton retour. J'attendrai car l'oiseau qu'ils ont fui vient chercher l'oubli dans son nid. Le temps passé court en battant tristement dans mon cœur si lourd. Et pourtant j'attendrai. Als een doordenderende trein. De tijd.
brengt je overal zomaar naartoe. Zonder omroepberichten. Zonder iemand die je kaartjes controleert. Je zit op een trein op weg naar een eindstation. Ergens. Ooit. Want de tijd is nooit, nooit. Ik heb hem! Wat? Wil je hem zien? Wil ik wat zien? Moet je snel zijn? Ik dacht ineens, en toen was hij daar. En toen dacht ik, ik heb je. En toen wilde ik hem aan jou laten zien. En ik, wil je hem zien? Nee. Maar ik heb hem. Ja. Dus? Ja. Weet het zeker? Ja, maar... Jij niet? Nee. Wat is die ene? Die ene seconde die je verloren hebt. Dat ene moment dat je had willen hebben om... Die ene seconde die je bent kwijtgeraakt, waardoor alles... Nou ja... Anders? Anders, ja. Ik heb hem. Hier, nu. Ik kan ermee doen wat je wil. Ja. Och, ik had hem. Ik heb hem. Wat? Wil je hem zien? Wil ik wat zien? Moet je snel zijn. Ik weet het niet. Maar ik weet het zeker. Ja. Dus? Ja. Ik heb hem. Hier. Hij is voor jou. Ik heb hem. Wil je hem zien? Wil ik wat zien? Moet je snel zijn. Ik dacht ineens, en toen was hij daar. En toen dacht ik, ik heb je. En toen wilde ik hem aan jou laten zien. En ik, wil je hem zien? Ik weet het niet. Maar ik heb hem. Ja, dus, ja. Ik weet het zeker. Ja, niet? Nee. Oh, ik had hem. Heb jij mij gemist? Heb je mij gemist? Ja, kan ik jou ook vragen? Ik heb jou gemist. Dan moet je vaker langskomen. Je hebt bezoek. Ja, bezoek. En je weet wat ze zeggen van bezoek, hè? Dat is net rauwe vis. Blijft ook maar 2 dagen goed. Ja, kruik het. Bedorven vislucht. Sowieso vis, stinkt. Jij stinkt ook. Kom, ik zal je in bad zetten. Blijf hem af. Liggen handdoeken klaar. Voor als ik dood ga. Dan geef je bloed op en dan word je smerig. Dat wil ik niet. Ik wil er niet smerig bij liggen. Kom. Blijf hem af. Ik kijk me niet zo aan met die blik van je. Ik ben niet ziek. Je bent wel ziek, pa. Ja, ja. Ik heb eenzaamheidsziekte. We gaan iets doen. Taartje gaan eten of zo. Ik moet geen taart. Pa, het is jouw verjaardag. Jezus, doe maar een voorbeeld. Ik vreet geen taart. Zweegwart. Huppelt maar door en door. Loop van de week over straat. Ik denk, dat is raar. Ik loop zo ontspannen. Fluitend, handen op mijn rug, 2 kwart. Tot ik mezelf zie in de ruit van de etalage. Ik ben nog nooit zo geschrokken. Hè? Gefeliciteerd, pa. Je bent vandaag 90 geworden.
vind je? Ik ga te snel, vind je? Ik klop niet, ik verspring waar je bij staat. Ik ben te vluchtig, vind je? Ik lijk afwezig, vind je? Yo, ik doe maar wat. Ik heb een oordeel, ik onthoud je van je slaap. Ik ben altijd maar al maar daar. En ik dring me zo aan je op. Ik weet geen maat te houden. En ik duur te lang. En ik bespied je, vind je. Stille dagen, zitten en vragen, gaat het altijd zo door? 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 Oh. Ging het altijd maar zo door? Godverdomme nou. Nou? Ja, daar kan ik toch geen antwoord op geven? J-A zijn twee letters. Ja, en N-I-S-C-H-I-E-N, dat zijn er acht. Heel goed, kleine boek, maar je schrijft het met S-S. Weet je dat er wel die mensen zijn die hun kinderen S-S als initialen geven? Steven Simon of zo. Nou... En N-E-E is ook een antwoord. Nee, maar ik bedoel, dat kan toch niet? Het is net als Adolf, als voornaam. Zeg het nou gewoon. Wist je trouwens dat die Raaf uit Alfred Dudokus Kwak, dat die gebaseerd is op Adolf Hitler? Het antwoord is dus nee. Hey, wacht even, dit is belangrijk. Hoe heet die Raaf die met Alfred in die put? Raaf, dat vind ik trouwens wel echt een hele mooie naam. We noemen onze hond Raaf. Oh, meneer wil wel ineens een hond. Daar heb ik altijd al iets mee gehad. Want jij laat toch een basilicumplantje creperen? Ja, maar daar heb ik dus echt helemaal niks mee. Bovendien, een keukenblad moet helemaal clean zijn. Daarom dacht ik dat het beter was als wij
woon bij jou. Ik bedoel, jij past hier toch niet? Oh, dat was ik helemaal vergeten. Deze beer van 850 kilo, die past zeker niet hier. Nee, ik bedoel, wij passen hier niet. We zijn toch meer waard dan 30 vierkante meter vol kringloopmeuk. En wat zijn we dan meer waard? Nou, minstens iets van 5 ton. Oh, ja, daar komen we wel met dat beginnersloontje van jou. Ja, daarom dacht ik gewoon dat het beter was als ik bij jou. Oh ja, en wat ga je dan op die verhuisberichten schrijven? Huh? Verhuisberichten? Ja, van die voorgedrukte kaartjes met je adres erop. Ah joh, ik app het ze wel. En wat ga je ze dan appen? Hè? Je vrienden, je ouders. Die zijn er nog niet aan toe. Nee, jij bent er nog niet aan toe. Nee, jij bent nog niet aan toe. Oh, dit gaat nog heel lang duren. Ja, dat gaat nog minstens 50 jaar lang duren. Nou, laten we het vooral op 30 houden. Hè? Dat mag je niet zeggen. Ah, Jorrit, wees toch eens realistisch, man. Je hebt nog 50 jaar. Wat maakt het mij uit? Wat mij betreft wil je 100. Dat kan mij niks schelen. Niet jij, zeggen. Jij hebt mij dan al lang weggedragen. Zeg het niet. Ik zeg het. Nee. Ik zeg het. Ik zei het net. Ik zeg het nog een keer. Niet ik zeg het. Ik zeg het. Ik zeg het. Zeg ik zeg het. Niet. Ik bange niet. Angsthaas. Ik wil gewoon niet dit. Moet je kijken. Wij zitten hier maar. Dit was ik. We moeten toch vooruit. De enige die een beetje in beweging kan komen, dat ben jij zelf. Maar jij mag anders ook wel een beetje in beweging komen, hoor. Irritant, joch! One, two, three, four... Van jouw liefde, jouw armen die me droegen, jouw schouders om te schuilen, weggedoken tegen de spoken en demonen om ons heen. Ik ben vergeten, gewoon vergeten. Ik ben het vergeten. Ik ben het vergeten. De klank van ademhalen. Jouw buik tegen mijn rug. Weggedoken tegen de spoken en demonen om ons heen. Ik ben het vergeten, gewoon vergeten. Ik ben het vergeten. Gewoon maar opgestaan. Gewoon weer doorgegaan en struikelend het leven ingelopen. Gewoon de sprong gewaagd. Gewoon de sprong gewaagd. En steeds een stukje verder doorgekropen. Ik ben het vergeten. De dag op mezelf. Dat ik voor het eerst zonder jou te verte zag.
vergeten, gewoon vergeten. Ik ben het vergeten, gewoon vergeten. Ik ben. Vlaamse gaai. Eikels. Veldleeuwerik. Bagger. Graspieper. Zal wel. Ruwe kiekendief. Weggetiefd. Dan ben je 40 en dan kwartelkoning. Gritto. Kanker. Matkop. Mijn lever. Tureluur. Kutzooi. Nu? Moeten we niet wachten? Ja. Waar wachten we op? Op het juiste moment. Denk je dat dit het is? Wat? Het juiste moment? Ja. Dat was het. Dan gaan we. Nu? Ja, als dat het juiste moment was, dan is het nu voorbij. Dan gaan we. Nu? Dan wachten we. Oh, dan wachten we. Is goed. Maar het is al voorbij. En toch, we zijn hier nog. Oi. We wachten op het volgende juiste moment. Nou, er is maar één als het juist is, hè? Nee, er zijn er twee. Twee? Dat lijkt me... Er zijn er ook twee van ons. Het juiste moment, hè, dat is... Ja! Ja, ik ga mee. Ik ga mee. Wacht, gaan we? Nu? Ja, maar wacht even, moeten we niet wachten? Ja. Waar wachten we op? Het juiste moment. Denk je dat dit het is? Wat? Het juiste moment.
Ja. Dat was het. Gaan we? Nu. Als dat het juiste moment was, is het nu voorbij. Dan wachten we. Waarom? Hoezo? Het is al voorbij. En toch, we zijn er nog. We wachten op het volgende juiste moment. Het juiste moment? Er is er maar één, als het juist is. Er zijn er twee. Twee? Denk je? Er zijn er toch ook twee van ons? Het juiste moment is... Ja! Ik ga mee. Ik ga mee. Ik denk niet dat dat de bedoeling was. Heeft u kinderen? Ja, twee. En? En wat? Nou, is dat dan niet het moment om te beginnen over hoe geweldig ze zijn? Ze zijn de deur uit. Kijk, waarom zouden ze dit hier achterlaten? Wil jij kinderen? Ik? Nou ja, op een dag of zo. Weet ik veel. Je weet toch wel dat er niet op een dag aangebeld wordt en dat er dan een baby op de stoep ligt, hè? Jo. Ah, oh ja, humor. Nee, ik. Huh? Ik belde aan bij mijn vader. Ik was erachter gekomen waar hij woonde. We hadden elkaar al heel lang niet meer gezien. Oeh. Dat is net als in Oete Papa Oete. Ja. Dat is een liedje, hè? Dat ken ik, Stromae. Ah. Dat verbaas je? Radio. Ik heb de hele dag de radio aanstaan. En wat denk je? Ik bel bij hem aan. Hij ook. Keihard. Ja, die man is ook al ver in de 80. Sleutelstad FM. Ik ben meer van Radio 1 of Radio 5. Maar de deur stond open en ik was meteen weer thuis. En uw kinderen? Die hoeven niet aan te bellen. Nee, maar ik bedoel, die passen hier toch niet? Jawel hoor, een bedbank daar of een bedbank hier. Ja. Zouden ze dit missen, denk je? Wat? Ik zal dit missen. Dit leven? Ja. Misschien ligt het daarom hier. Om het te missen. Ik mis je. Dat vind ik zo fijn als iemand dat tegen me zegt. Vreselijk, iemand missen. Dat verlangen. Niks vreselijkers dan dat. Ik mis je. Als iets er niet meer is. Weten dat het niet terugkomt. Weten dat ik het niet mee kan nemen, dat ik dat wel zou willen, maar dat ik dat niet kan. En dan stop je het in een la en die doe je dicht. En dan knip je het licht uit. En dan doe je het licht toch nog wel even aan, omdat je even terug gaat om te kijken hoe het was. En dan toch het licht uit en dan trek je de deur achter je in het slot. Ik wil dit niet. Het huis uit en dan mijn ouders dan mijn kamer zouden wegdoen. Want jij hebt liever dat ze iedere dag langs die kamer lopen die nog precies zo is als toen jij er nog was. En dat ze samen aan een veel te grote tafel zitten in een huis waar het niet echt stil is, maar waar het wel anders klinkt. Laat ze er toch een hobbykamer van maken? Ja, maar dan heb ik toch geen eigen plek meer? Weet je welke eikels bomen worden? Niet die eikels die zo flats uit een boom naar beneden vallen. Maar eikels die uitgescheten worden door Vlaamse gaaien. Ergens op een plek waar ruimte is. Dat worden bomen. Jouw ouders houden van je. Hoe weet u dat? Omdat als jij een kras op hun auto rijdt, zij bezorgd zijn of je niet genoeg slaapt. En of je niet 's nachts ligt te malen over geld, liefde, werk. En dat je misschien dezelfde oogaandoening hebt als je vader, maar dat ze het daar nooit over hebben omdat ze jou niet ongerust willen maken. En dat ze dan nu denken dat ze dat wel moeten zeggen. Of dat je bedreigd wordt door iemand en die nu wraak heeft genomen omdat hij met de sleutels over je auto heeft gekrast. Maar dat is toch... Dat woord! Dat woord, dat slingeren we maar onze taal in alsof het niks is. Zeg gewoon en... Of zeg niks.
ik vind je het einde. En? Ik ben er nog niet aan toe. Ja, die maar maakt dat je denkt dat het aan jou ligt. Dat jij... Dat je niet goed genoeg, dat je niet de moeite waard... Of dat het aan jou... Maar het ligt niet aan jou. Het is iets van de ander. Het zegt iets over de ander. Kijk, dat meisje kan tegen jou zeggen... Ik vind je het einde... En ik ben er nog niet aan toe. Prima, dan blijf jij het einde en is zij er nog niet aan toe. Maar ik heb wel van je gehouden. Het zei mijn vrouw. Maar ik heb wel van je gehouden. Dat tegenstellen, die afstand, die behoefte om het, om een slag om de arm, om het te verzachten, terwijl je het alleen maar verzwakt. En ik heb van je gehouden. En. Of niet. Veel geluk ermee. Telt me af en dan weer op bij de afstand van hier tot X en hoe en terug dan en wanneer. Je deelt me op in duizend deeltjes, benemmert me van moed tot macht. Koeien wilden het niet. Avond voordat ze geslacht werden, ging ik bij ze zitten. De grote, glimmende ogen staarden me aan. Ze weerkaatsten in het vage licht van de lamp in de stal. Leek net alsof ze huilden. De ogen kwamen steeds dichterbij. Groot, waterig, zwart. Alles in de stal leek tot stilstand te komen. Verroerde me niet. Daar zat ik dan. De hele nacht. De koeien wilden het niet. Ga toch weg, man. De koeien wilden het niet. Wat heb jij nou verstand van koeien? Pa, ik was nog een kind. Ja. Ik was 10 jaar. Dan heb ik mijn eerste varken geslacht. Ik zat met mijn vader midden op het meer, op een bootje, met een varken. Dan gingen we bij iemand thuis slachten. Als je 10 bent, dan ben je nog een kind. En ineens, midden op dat meer, duwde hij mij dat mes zo in de handen. En in één keer stak ik dat varken de strot af.
een kind, pa! Ach, man. Wat nou een kind? Ik stak dat varken zo in één keer de strot af. Maar ik was nog niet eens 10, ik moest nog worden. Je moet niet bang zijn in je leven. Jij bent bang. Dan ruik ik. Ik ben nog nooit bang geweest. Voor niks of niemand niet. Die vond ik laatst. Zie je dat mannetje? Met zijn slagerspakje. Wit hemdje, wit jasje, witte klompjes. Prachtig, man. Schitterend, mooi. Hè? Kijk dan. Kijk. Dat zie je niet zo vaak. Hey. 920 pond. Het is allemaal vlees. Ik ga. Wat ga je doen? Wie ben je eigenlijk? Jij bent toch Koos? Mijn broer Koos, mijn dode broer Koos. Jij bent toch die kleine? Mijn jongste broer. Ja, jij hebt het makkelijk voor elkaar. Jij wil geen slager worden, jij wil niet slachten. Jij wil gewoon lekker doen wat je zelf wil. Ja, makkelijk. Zo kan ik het ook. Ah, ik ben Koos niet. Ik ben je jongste broer niet. Ik ben het. Je jongste zoon. Lucht op. Praten. Ja, weet ik ook wel. Maar ja, wat zeg je tegen iemand die ijsvogels komen hier nu de hele winter door. Vroeger, als mijn beetje vroor, dan... Ja, nou vriest het niet meer, hè. Niet echt, tenminste. Ga makkelijk hoor. Met je vrouwtje, je werk, je huisje, je bank, je tv, je programma's, je vissen, je vogels, je vakantie, je caravan, je club, je zondag, je bakkie, je pilsies, je buren, je aanspraak. En dan van de ene dag op de andere. Shit. Oh, daar is hij weer. De raaf. Oh, zeg ons toch eens, eerwaarde raaf. Waart gij uw hele leven braaf? Het antwoord luidde kort en bondig. Ik was mijn hele leven zondig. Laat je alleen achter of ooit misschien jij wel mij. En hoe, dat zullen we niet weten. Hoe het zijn zal ik zo zonder jou. Of jij zo zonder mij. Of jij zo zonder mij. Ik ben alles wat jij bent. Zonder jou besta ik niet. Verdwaald met mezelf in wie we waren. En alles wat we samen deden. Al die jaren.
Laat ik je los in de tijd, of wie weet ooit misschien jij wel mij. Een eindeloze eeuwigheid van ik zo zonder jou, of jij zo zonder mij. En zal ik het nog weten, of ben ik jou, als ik ga allang vergeten. Weggevallen in een tijdloze tijd, vergeten voor altijd. Ik laat je alleen achter of ooit misschien jij wel mij. De tijd zal het ons leren. Maar vertel me niets over de tijd. Het kan verkeren met die tijd. Waarom? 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 Ja. Gaat het over seks? Is dat het? Nee. Nou, het gaat toch altijd allemaal alleen maar over seks? Ja, dat vind jij. Ja, ik vind niks. Jij wil iets met een ander. Kijken of je nog een beetje lekker in de markt ligt of zo. Waarom doe je dit nou? Ik doe niks. Jij wil iets met een ander. Ja? Ik kan er met jou niet over praten. Nee, met die ander wel, wil je zeggen. Oh, misschien wel, ja. Nou ja, zo simpel is het allemaal niet, hoor. En ja, volgens mij wel. Dus zeg het gewoon. Waarom? Ik wil gewoon even de tijd, Michiel. Voor wat? Gewoon even de tijd. Om het uit te zoeken. Oh, om het uit te zoeken. Zo noem je het tegenwoordig, om het uit te zoeken. En dat doe je dan lekker bij ons in bed. Nee, op een parkeerplaats. Lekker met die pook in mijn aars. Man, wat zeur je nou? Ach, man. Kijk nou naar jezelf. Kijk nou. Kijk nou. Zeg het gewoon. Zeg het gewoon. Dat bedoel ik dus, hè? Jij neemt me niet serieus. Ach man, ik kan helemaal niet om je heen. Jij bent in alles altijd zo aanwezig, zo zuigend aanwezig. Zelfs als je slaapt. Nou, jij bent anders ook niet van stilletjes op de achtergrond, hoor. Oh, in mijn slaap? Nou, ik snurk niet. Dat bedoel ik. Hoe weet je dan nou? Snurk ik dan? Ik las laatst, hè, dat je geluk kunt omschrijven in twee woorden. De ander. Geluk bestaat pas bij gratie van de ander. Gratie? Och ja, het kleine jongetje staat op het schavot en smeekt de ander, verleen me gratie. Ik wil gewoon gelukkig zijn. Oh ja, en dat moet dan met een ander, hè? En wie is dat dan, die ander? Want jij bent voor mij de ander. Precies, zonder die ander heeft geluk geen zin. Is het helemaal niks waard om gelukkig te zijn? Ik vind gelukkige mensen heel erg pathetisch. Dat voortdurend veel te vrolijke op niks af. Dat blije eikelgevoel. Dat quasi behulpzame optimisme wat je wel eens in winkels tegenkomt. Van goedemorgen meneer, wat kan ik voor u betekenen? Niks! Ik wil gewoon een half bruin gesneden. Van die gelukkige mensen. Wiens doel het in het leven lijkt te zijn. Om met dat absurde optimisme van hun mij er voortdurend aan te helpen herinneren dat ik het niet ben. Oké, okay, je snurkt niet. Ja, en ze schijten allemaal in de broek bij het idee dat ze dat op een dag niet meer zullen zijn. En maar vastklampen in dat geluk. Knijpen. Denk je dat geluk dat lekker vindt, dat knijpen? Weet je, misschien is het wel de bedoeling dat we niet gelukkig zijn. En misschien, heel misschien, zijn wij er gewoon de mensen niet voor. Ik wil gelukkig zijn, zeg je. En dat moet dan met een andere ander. Ik wil geen andere ander. Ik zoek een betere. Maar dat moet wel een ander zijn. Nee? Nee! Hoezo? Nou, dat kan iedereen zijn. Iedereen! Wil jij iets met iedereen? Hebben wij hier ineens een soort dekhengst op stal staan of zo? Ja, waarom kan je niet gewoon gelukkig zijn met wat je hebt? De hele wereld verandert, Michiel. Oh ja, en de hele wereld wordt er steeds beter op, wil je zeggen? De hele wereld verandert. Waarom ik dan niet? Een mens verandert niet. Hooguit een beetje van richting. Nou, dan wil ik dat. Moet je zien, wij zitten hier maar. Ik zit hier parima. Geluk, dan moet je wel iets voor doen. Je een beetje verplaatsen. Oh ja, lekker op je knieën naar Santiago de Compostela kruipen zeker. Weet je, er is geen verband te leggen, hè, tussen lijden en geluk. Heel gek, dat heb ik dan weer eens ergens gelezen. Ja, maar het komt ook niet zomaar uit de lucht vallen. Oh. J'attendrai le jour et la nuit, j'attends le jour et la nuit, j'attendrai toujours ton retour, j'attendrai ton retour.
j'attendrai, car l'oiseau qui retourne, j'attendrai, car l'oiseau qui s'enfuit vient chercher l'oreille dans son nid. Le temps passe court en battant tristement, en battant tristement, en battant tristement dans mon cœur si lourd. Et pourtant, cœur si lourd, et pourtant j'attendrai ton retour. Denk jij? Ik weet het niet. Nee, hè? Ja. Ja, als het niet komt. Ja, nee. Het komt wel. Ja, maar toch. Ja, dat zien we dan wel. Maar het komt. Het komt. Ja, het komt. Of is het er al? Zie jij het? Zo, hé. Zo. Poe, hè. Zeg dat wel. Ja. Dat dat hier is. Dat dat nu is. Zo. Michiel, ligt hij er nog? Ja. Leeft hij nog? Nou, jij wou iets gaan doen, dus misschien moet je gewoon even gaan kijken, hè? Oh. Wat? Ja, dan weet je het zeker. Oh, ja. Je kan niet terugkomen. Je kan niet terug. Zullen we doen dat we niet meer terugkomen? Alsjeblieft. Hij leeft nog. Oh ja, alsjeblieft. Noem jij dat leven, hè? Stuiptrekken met een open wond, terwijl je stikt in je eigen bloed. Misschien was hij wel onderweg naar Santiago de Compostela. Ah, we moeten eens praten, hè? Praten. Praten, dat doe je maar als ik dood ben. Ben jij gelukkig? Was jij gelukkig? Weet jij hoeveel koeien ik geslacht heb in mijn leven? Ik ben gelukkig, pa. Ik ben blij dat ik je dat kan vertellen. Kijk niet zo naar me met die blik van je. Jawel, ik kijk wel naar je. Ik zal blijven kijken. Vanaf nu blijf ik kijken. Op de dag dat jij geboren werd, toen al keek je me aan met die blik van je. Oh man, jij kijkt dwars door me heen. Jij bent alleen nog maar dat je wel jezelf wilt herinneren, hè? Nee. Misschien is dat wat een gekkigheid. Moest er nog bij komen dat jij me ook nog gaat vertellen wat ik moet herinneren? Jij bent alleen nog maar dat wat je herinnert. Misschien is dat het wel. Geen toekomst. Mijn God, wat wilde je veel weten? Mijn God, dat konden we goed zwijgen. Zonder woorden wisten we alles van elkaar. Zonder woorden hadden we alles in de gaten. Maar toen begon jij ineens te praten en te vragen hoe het zat. Waar ik tijdens al dat zwijgen aan moest denken. En of ik niet benieuwd was naar wat jij dan allemaal dacht. Toen de stilte tussen ons werd onderbroken. En al dat zwijgen aangewakkerd was tot een brullende orkaan. Toen is het misgegaan. Tussen jou en mij, tussen jou en mij, misgegaan. Misgegaan. Tussen jou en mij, tussen jou en mij, misgegaan. Mijn God, wat wilde je veel weten? Als maar vragen naar het wat, waarom en hoe en wat ik voelde. Want ja, ik moest toch wel iets voelen. En maar vroeten en maar woelen. Je haalde alles overhoop. Het werd echt eens tijd om naar mezelf te kijken. Die zich daar schuil hield achter die gesloten, opgeworpen muur van mij. Toen jij alles wilde duiden en verklaren. En onze zo vanzelfsprekendheid je tegen was gaan staan. Misgegaan. Tussen jou en mij, tussen jou en mij. Misgegaan. Misgegaan. Tussen jou en mij, tussen jou en mij. Misgegaan.
En nu we zwijgend niet meer praten, onze stilte luid en oorverdovend is. En er eigenlijk helemaal niets meer valt te vragen. Jij het boek hebt dichtgeslagen naar de allerlaatste zin, waarin ik jou probeerde duidelijk te maken dat er geen woord voor nodig is voor wat we samen zijn. En dat het alsmaar altijd alles willen weten, die stille woordeloze liefde de das heeft omgedaan. Misgegaan. Tussen jou en mij, tussen jou en mij. Voor ik de pijp uitga, ik dacht, meeuwen, ja, kutbeesten, zijn er gewoon veel te veel. Wat als we ze nou op de kaart zetten, de menukaart, ja, Leidse lelikatesse, of hoe heet je dat? Maar ik dacht dan, kors geconfijte kutmeeuw. Maar een ideetje hoor. Ooievaar. Mooi. Op de dag dat jij geboren werd, toen al keek je zo naar me. Met die blik van je. Jij kijkt dwars door me heen, man. Jij bent alleen nog maar dat wat je herinnert, hè? Ja, moet niet gekker worden als je me ook nog gaat vertellen wat ik me moet herinneren. Misschien is dat het wel. Geen toekomst. Maar je bent toch Koos? Ik ben Koos niet. Nou goed, dan ben je Koos niet. Ik wil niet begraven worden. Dan lig je daar maar. En niemand die naar je omkijkt. Ik weet het goed gemaakt. Misschien moet jij mij maar gewoon slachten. Ik denk dat bezoek zo zoetjes wel gewoon een bederf is. Hè? Wat ga je naartoe? 10 kinderen. 10 kinderen. En dan zit je nog iedere dag in je eentje. Goed. Goed. Oké. Als jij het zo wil, dan doe het zo. Zichzelf niet waast. Hè? Ja. Michiel. Michiel. Ja. Dit kan zo niet. Nee, dit kan zo niet. Nee. Oh nee, jong. Het kijken alleen al doet pijn. Misschien moet je iets doen. Ja, wat dan? Ja. He, moet ik dat dan al weten? Dit komt uit de lucht vallen. Hoe moet ik dan weten wat ik hiermee moet? Volgens mij weet je het al lang. Het gaat er niet om wat je kiest. Het gaat erom dat je kiest. Of je verlost hem uit zijn lijden. Of je loopt er van weg. Kan ik dan niet van weglopen? Ik vroeg om een beetje geluk. Ja, en dan krijg je dit. Oh, en dat vindt meneer grappig. Ja, dat vind ik grappig, ja. Mag ik? Jij vraagt om een beetje geluk, het valt uit de lucht. En dan laat je dat kleine beetje geluk dat hier voor je voeten geworpen wordt, dat laat je gewoon creperen. Want dat is wat je doet, hè? Creperen. Man, kijk dan. Hoe lang denk je dat dit gaat duren? Het is een taai beest, hoor. Wat wil je gaan doen? Hè? Wachten. Is dat het? Wachten. Waarop? Jorrit. Het leven is hier, nu. En jij gaat daar een beetje zitten wachten tot het op is. Rot toch op, man. Michiel, rot op. Ugh!
heb het gedaan! Ik heb het gedaan! Michiel! Michiel! Nat! Ja! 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 Dit is zo'n moment. Dit is zo'n moment. Dit is zo'n seconde. Dit is die ene seconde. Dit is zo'n... Stop even. Hier. Dit is zo'n seconde. Die ene seconde. Maar die ene... Sanne, mag ik nog heel even wat licht? Secondje. Eentje. Hier. Nee. Kijk. Ik woon aan een water. En daar zwemmen iedere dag mensen in. En dat ziet er heerlijk uit. Die mensen die springen erin en die zwemmen. Man, en ik durf niet. We hebben zelfs met het huis hebben een app, My Plons. En op die Plons-app dan heeft iedereen het over hoe geweldig het is. Zo lekker zwemmen in het open water. En ik ben alleen maar bang dat hij overvaren wordt door zo'n boot. Of dat de waterkwaliteit toch niet helemaal je dat is. Of dat je misschien halverwege gewoon toch kramp krijgt. Huh? Kramp en dat je dan verzuipt. En met die 37 graden van een paar weken geleden. Het gutste onder mijn oksels vandaan in bed. En ik hoorde buiten iedereen alleen maar... Ja, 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 ja. En ik maar daar zitten. En ik maar niks doen. En ik maar... En weet je, ik voel me een soort Etna. Ik voel me een Etna. Zo'n grote pan tomatensoep. Die staat te borrelen. Met de deksel erop. Maar die deksel die gaat eraf. Ja, die deksel gaat eraf. Man, God, Jezus, ik ben bijna 60. Ik ben bijna 60. Ik ga echt niet meer wachten. Ja, waar wacht je dan nog op? Ja, kom hier, op. Hier. Ja. Nee, het is hier, nu. Of nooit. Ja. Kom op. Nee, plonsen in het water. Kan je zwemmen? Heb je een zwemdiploma? Ga naakt zwemmen. Ja, met je blote kont erin. Zoals op de poster. Zoals op de poster. Het moment is aan jou om het pas voor even te vergeten. Als na de nacht de kou uit de lucht. Als met de zon je dromen gerijpt en klaar om geplukt. Het moment is aan jou om de tijd aan een ander te geven.